hul. Det är skräcken måndag. Vad är så fånig genom skilsdag. Helt annorlunda mig. Då åker dessa samma människa. Det är underbart. Det kastar men inget är så vitt. Ray on the back skulle gå. Ray on the rock through the school and their teeth. Just all of the allergier. All the things that we miss begås. Jag går in med oss. Vad är hur? Det skräcker många. What is the point in those years alone? You'll come the day. Don't walk it inside. Something be done. We're the fall. Musik durch Kontakte und Dokument. De mens achter aan. Alle mensen die rondlopen met nog een vis uit de beer, dan weer door de kraan. Als het vissen dan weer is de bos, ja dan doe je weer remmen los. Wat een gevoel, het is gekke måndag. Wat is het mooi. In ons Ierland. Hier wordt het mee. Toch blok het in zaad. Samen met die daad. Weer onderbouw. Goeie wee met die daad. Alle remmen los. Zingen, springen, hebben veel plezier. Gekke måndag, det is nou dat eindelijk begos. En je vuile, dat is pas een steen. Alle vissen, dat weer is begos. Ja, dan gooi je weer remmen los. Wat een gevoel. Het is gekke måndag. Wat is het mooi. In ons Ierland. Heel van de mij. Toch blok het dinsdag. Samen met die dag. Weer onderbouw. Wat een gevoel. Die gekke måndag. Wat is het mooi. In ons Ierland. Hier van de mij. Toch blok het dinsdag. Samen met die dag. Weer onderbouw. Zo, die remmen die gingen los. Dit waren de Viesvrienden Velden.